Wat te doen bij een bloeding? Per ongeluk een snee in je arm of been met als gevolg een flinke bloeding. Wist je dat zoiets als een theedoek dan handig van pas kan komen? Wat je moet doen bij een bloeding leg ik in deze video helemaal uit. Een zichtbare wond, bloed dat flink kan stromen en pijn. Dit is duidelijk een bloeding. En zo los je hem op. Stap 1. Let eerst goed op je eigen veiligheid en daarna die van het slachtoffer en eventuele omstanders. Is de wond bijvoorbeeld door een werkende machine ontstaan? Beoordeel dan of het nodig is om deze machine eerst uit te zetten voordat je het slachtoffer gaat helpen. Stap 2. Voer zo snel mogelijk druk uit op de wond. Vaak zal het slachtoffer dit uit automatisme al zelf doen. Laat hem zelf drukken, omdat via het bloed ziektes kunnen worden overgedragen. Help alleen bij druk uitoefenen als het echt nodig is. En trek indien mogelijk handschoenen aan. Let op, zit er een voorwerp in de wond? Druk dan niet op de wond, maar druk de wondranden naar elkaar toe. Haal nooit het voorwerp eruit, want dit kan de bloeding erger maken. Tip, laat het slachtoffer niet staan, maar zitten. Of bij voorkeur liggen, voor het geval diegene flauw mocht vallen. Houd hem in de gaten en vraag regelmatig hoe het gaat. Stap 3. Bel 112 of laat iemand anders 112 bellen. En volg de instructies van de centralist. Tip, zet de telefoon op luidspreker, zodat jij beide handen vrij hebt om te kunnen helpen. Stap 4. Om het bloeden te verminderen is het belangrijk om druk uit te blijven oefenen op de wond. Dat kan met de handen en indien beschikbaar met een drukverband of een schone theedoek. Vouw de theedoek een paar keer dubbel en druk het op de wond. Leg bij een snel verband het wondkussen op de wond en rol vervolgens de rest van de zwachtel richting het hart. Zorg ervoor dat je druk blijft uitoefenen totdat de hulpdiensten gearriveerd zijn. Wil jij ook goed voorbereid zijn op noodgevallen? Meld je dan aan voor een EBO-cursus.